Hoeveel vogels zitten erin? Een stuk of 8, 9 ongeveer. Oké. Het waren 14 of 15 eitjes en Ja. ongeveer 8, 9 vogeltjes zitten er nu in. Wat zijn dat voor vogeltjes? Pimpelmeesjes, hè? Ja. Maar is er dan geen les van als je rond timmer in bent? Nee. Ze zijn eraan gewend, hè? Ja. En als wij erbij zitten, gaat hij altijd voor op het stokje zitten, hè? Ja. Ja? Gaat hij altijd even kijken. Maar ook als ik de muziek aan heb, dan komt hij met zijn kopje naar buiten en gaat hij kijken wat er aan de hand is. Oh. Het is echt wel een speciale vogel. Afrika tot in Amerika, vanaf de Himalaya tot in de woestijn. Afrika tot in Amerika, ja wij zijn zoveel mooier als we samen zijn. En hoe lang zitten die vogels er nou in? 1 weekje. Ja, die vogeltjes zitten er nu 1 week in. Maar die zijn op een gegeven moment volwassen. Ja. Ja. En dan vliegen ze voort. Ja. Zo is dat ik jammer vinden. Ja. Ja, heel erg. Maar misschien komt hetzelfde vogel wel weer. Wie weet. Niet je letter weer. Ja.